Alle varianten van surfen en skaten. Maar ook stuntfietsen, karaoke, yoga en neem maar op. Het kind net kijken nog op het Madness Festival. Dat is de dagen voor de 15e keer is op het strand van het Ameland. Iedereen kan wel los en ook bands van over de hele wereld, zelfs uit Australië. Dus er wordt een mooie mengelmoes van heel veel feesten. Vaker geweest? Nee, het is mijn eerste keer. Aha. Ja. De eerste indruk? Ja, heel gezellig, heel leuk. Gelukkig heel goed weer. Lekker de wind, is ook fijn voor de sportieve mensen onder ons. Ik ben benieuwd wat het de rest van het weekend gaat brengen. Nou, wij hebben elkaar 9 jaar geleden ontmoet op Madness. Ja? Ja. En toen? Nou ja, er was een eenzijdige klik en iets later kwam een tweezijdige klik. En nu? Nu ben ik zwanger van de tweede. Ja. en we zijn al 9 jaar samen. Vanzelfs is er ook een soort muziek op het driedaagse feest. Bezoekers komen benam van de relaxte sfeer van Madness, dat maar 4000 mensen bezieken om zo liedskalig mogelijk te blowen. Het mooie van Madness is dat het een lekker klein, gemoedelijk, relaxed festival is. Dus we gaan niet snel 2 keer zo groot worden of er heel veel meer van maken. Want we vinden het juist zo fijn dat mensen hier lekker rond kunnen lopen. Je bent je telefoon kwijt, maar je komt je vrienden toch alweer tegen. Of je maakt makkelijk nieuwe. Dus het heeft geen massale sfeer. Het heeft juist een hele intieme, ongedwongen, relaxe sfeer. En dat past ook bij een klein bezoekersaantal. Dus dat vinden wij heel fijn en dat houden we graag zo. Aan het eind van de middag waart het festival vanwege de Hudde Wien ontrommen. Het is de bedoeling dat Madness morgen weer verder gaat.